Familieleden van de verstoorde bandjes ontbleed je de betinkstien met 18 namen en Lisa Blommen op het Roomse begraafplak op het Jereveen. Met een groep van mooi oors aan 80 Limburgers binnen ze naar Friesland kwamen. Eerst krijgen ze een koffietafel onderbeen en binnen de tas spraken. Onder de woorden van de burgemeester van Roermond en de schreeuwer van het boek 30.000 evacuees dat verliezen hier uitkwam en een soort lezen is in Limburg. Ik werd op een gegeven moment bellen door een mevrouw Slappers en die koe ik vanzelfs net en die wie geëmotioneerd zei ze. Toen dacht ik van een bepaald verhaal het haar rekken. Maar het bleek dat een van de 18 benen aan waar ik het boek opdraag, er zijn 18 benen die lezen begraven in het Jereveen, anoniem, dat wie haar broerke. En ze had nooit weten waar haar broerke begroeven lag. En dankzij het boek wist ze dat. Toen ben ik met mijn broer verleden jaar met Pasen hier naar de begraafplaats gekomen. Heeft Eddie van der Noord onze plek gewezen waar de kinderen allemaal begraven liggen, anoniem. Dus mijn ouders konden destijds ook het graf niet meer vinden. En toen heb ik gedacht, hier moet iets komen voor die kinderen. Het zijn tenslotte ook oorlogsslachtoffertjes. We kwamen in een dorp, mijn broer en ik werden in één huis bij de mensen gebracht, mijn ouders bij het andere gezin. Toen zijn ze met Harry naar Heerenveen moeten gaan. Na een week kwamen ze terug. Was Harry dan niet meer overleden. Van de 18 bijen liep het nog in je mem. Zij is er jood ook bij. We moesten weg, hè. En hij was 10 dagen oud. Geen voeding, hè. Geen borstvoeding, een kindje maar wat koud melk, hè. Onder voet. Ziekenhuis terechtgekomen. In de banken bij de besmettelijke ziekte. Hè? Ja. Is hij gestorven, hè. Dit is een emotionele dag voor u, hè? Ja, dat is zeker. Maar wat vindt u ervan? Mooi. Ja? Echt mooi. Ik heb er wel altijd gedacht, dat vergeet je toch nooit, hè. Vergeet je toch nooit. Nee, dat vergeet je nooit. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.